gaan we doen. Maar eerst gaan we nog even één Justin Biebertje afwerken. Namelijk Sonja Schurgers. Sonja Schurgers. Mooie naam qua klinkers. Sonja Schurgers. Ja. Jij hebt ons gemaild dat jouw dochter is totaal idolaat van Justin Bieber. Ja, dat klopt. Vertel. Ja, dus ze is al jaren zot van Justin Bieber. Maar al jaren, ze is pas 12, dus het Ja. zal niet zo lang zijn volgens mij. Nee, toch Ze zat al als een foetus in met zijn gilde al. Justin Bieber, laat me eruit. Ja, toch al 2-3 jaar. Toch al Dus, 2-3 jaar. Ja. En nu had u ons gemaild voor een speciaal verzoekje. Vertel. Ja, dus ze is ook al 2 jaar aan het zeuren voor een... Zeuren? Uw dochter zeurt nooit, hè? Ze kan een beetje dwingend zijn. Ja. Maar ze niet te zeiken dus. Gewoon, Ja, Wat dus- wilde ze? Maar ze wil zo een kartonnen iets van Justin Een Bieber. kartonnen iets van Ja, Justin zo- Bieber? Maakt niet uit, gewoon een kartonnen iets. Iets karton, ja. Ik neem aan dat Justin Bieber... Ik vraag het Bo zelf. Bo, wat liep je te zeiken tegen je moeder? Wat wilde je? Ja, dat ik graag zo'n bord wil van Justin Bieber, want... Zo'n kartonnen uitgezaagd bord Ja. van heel Justin Bieber. Maar heb je dat zelf ook geprobeerd te zagen of te maken uit de Tina of de Nee. Joepie? Nee, helemaal niet gelukt? Nee. We hebben hem voor je. Maar je moet er wel wat voor doen. Broek omlaag. Nee. Kom, nee, dat is grap. Het is 12. Bo, wil je deze kant op? We gaan een muzikale quiz doen met Miguel. En geef wel een applaus, jongens. Een orkest van Miguel Wiels. Ben je ook fan van Ian? Ja. Ja, nou, dan heb je al 1 vraag goed geantwoord. Voor het bord. We gaan jou we gaan lopen even naar het orkest toe. Loop je mee, Ian? We lopen naar het orkest toe. We laten jou een kort stukje horen van een nummer van Justin Bieber. En als je er 14 goed hebt, dan krijg je het karton. Nee, stuk op 3, 4. Oké, en even voor de mensen thuis. Dit is de microfoon waar Miguel altijd in spreekt als hij tot de orkestleden praat, toch? Dan praat hij heel erg van, nee, jongens, gaat goed, ik ben goed, hè. En dan horen die jongens het allemaal en dan klinken ze heel erg, ja. Maar als je zegt, hallo, dan schrikken ze heel erg. Fijn, hè? Dus nu gaan wij... Maar je moet niet naar hem kijken, want hij gaat dan de liedjes voorzeggen. Dus dan moet jij gewoon... Kijk je Ian in de ogen. Welk liedje gaan we beginnen? Ik zie die gaan. Oké, het eerste nummer. Mag ik ook raden? Wat zeg je? Nee, oh, stop. Genoeg. Wat denk je? Wat denk je? Ik weet. Nee, alles is goed. Wat denk je? Zo beginnen alle nummers van Justin Bieber een beetje onzeker. Boyfriend? Zeg je? Boyfriend? Ja, dat is goed geantwoord. Hè? Goed. Fantastisch. Volgende nummer, jongens. Volgende nummer. En genoeg! Ja, wat denk je? Het zijn zulke stomme nummers ook van Justin Bieber. Nee, laat eentje horen, want jullie kunnen ook heel goed Justin Bieber spelen. Ja. Stop. Dat is van Mick Wiel, dat is van hemzelf. Dat nummer, dat kent niemand. Ja, nu zeg ik voor baby, dan weet ze het ook. Hij roept keihard baby. En dan zeggen ze dan... Die is ook goed geantwoord, baby. Nou, nog eentje, dan krijg je echt het kartonnen bord. Hij is groot, jongen. Oh. Stop! Als je die niet weet, krijg je het kartonnen bord niet, hè? Weet jij het? Fontaine? Ja, goed antwoord. Laat maar komen, laat het bord maar komen. Klaas, onze productiejongen, die lijkt een beetje op Justin Bieber, maar jouw broek zit ook niet goed, hè? Nee, je broek zit ook niet goed. Omlaag en het ding omhoog, omlaag. Ding. Ja, heel goed, omlaag, dat kan lager. Omlaag zo, heel goed. En dan moet ook omhoog, die broek, die moet omhoog zo, heel goed. Nee, die blouse omhoog, dit is echt Justin Bieber tijd. Ik zie dat je een parkeermeterkastje op je buik hebt, hartstikke leuk. Hier, dit is hem, dit mag je hem meenemen. Bo, ben je er blij mee? Ja. Met wat voor auto zijn jullie? Anders moet hij misschien dubbel gevouwen worden. Dat is heel raar als je opeens Justin Bieber op je schoot hebt. Dat je denkt van, nee, dat is heel raar. Doe wel goed, ja goed. Neem hem mee, is voor jou, Bo.
Heel erg bedankt. Heb een hele fijne tijd met Justin Bieber. Geef een applaus, Bo. We hebben ook een fan voor jou.